Ja, de brogen doen op zijn trapje van 2 treden stond. Met mijn voorkant richting hun. En die gingen allebei gehurkt, zeg maar, voor me zitten. Om te kijken naar dat band. Maar toen dacht ik wel, ja, zo beginnen films. Mogen nog een psychoservaring delen? Ja, zeker. Ook zo heel Er zit er vol met. Er zit er vol met. Nee, maar ik dacht Vertel al maar, net Tom. halverwege de aflevering aan. Ik ben een keer in het ziekenhuis geweest voor een spatader. En ja, dat moet ook gebeuren. Ik weet het. In Maastricht, in het AZM. En dan moesten dus de eerste keer bij een arts komen en die gewoon dan naar kijken en dan bepalen wat voor behandeling precies of wat voor operaties ze nodig hebben. En ik kwam op het AZM, echt wordt naar binnen geroepen voor die afspraak. Ja, ik kan niet anders zeggen dan dat dat echt een bloedmooie dokter was. Een hele bloedmooi mooie... met spadaders. Nee, maar dat was een hele schöne vrouw. Was dat. Een blond lang haar. Ja, geweldig. Ik zat nog geen minuut daar. En dan komt zo'n stagiaire, of die wat kooschappen loopt binnen. Ja, de jongere versie van die arts. Oh. Ik denk, nou ja, dit is... Moeder en dochter. Ja, bijna wel. Dat is wie een goede film. Ja, nou ja... I usually skip this part. Nou, daar gaat het wel op aan bijna wie een goede film. Want dan hebben ze dan op het gesprekje en daarna moeten ze dus echt gewoon kijken naar die band. En ik moest dus mijn brogo doen. Welk been, zei je ze. Oh, ja, nou maar. Ja, de brogo doen op zijn trapje van 2 treden stond. Met mijn voorkant richting hun. En die Op gingen ooghoogte. allebei gehurkt, zeg maar, voor me zitten. Om te kijken naar dat band. Maar toen dacht ik wel, ja, zo beginnen films.